wie moet je gehoorzaam zijn? Naar wie moet je luisteren? Vader, moeder. Iedereen. Zolang er volwassen mensen zijn en zij iets goed uitleggen of leren, als zij waarschuwen, altijd luisteren. Daarom ben ik trots op je. Ja toch? Want tot nu toe, Milo Beng. Ja toch mensen, dus we gaan het niet lang houden met Jorinho. Morgen heb ik Shai, de papegaai. Ja toch, dus ik moet even tijd voor hem maken. Hij gaat zo meteen met zijn zusje spelen binnen. En hij gaat jullie even groeten. Want dan gaat papa terug naar de orde van de dag. En dan ga je even naar Ahmad liggen dan? Ja papa. Oké, nog bedankt dat je met me wilde meedoen. Ja toch? Of ik ga binnen. Ga je binnen? Ja. Oké, tot zo. Ik kom zo. Let op je zusje. Ja papa. Is goed. Zeg direct, kom zo. Ja papa. Ja, oké. Wat een leven, boy. Minusabef man, deze vierde morgen gelukkig morgen meer, hè. Isabi toch, maar ik weet niet. Dat gevoel van binnen. Maar goed, we moeten even terug naar de orde van de dag. Dit was even, dit zijn mijn beste momenten. Dit zijn de momenten waar ik doof ben, waar ik blind ben. Dus de moment is nog een spannend take af voor me. En ik ben irreplaceable. Ik ben niet vervangbaar. Inoman pot mi presi, inoman tek nooit ja. Breek me dus. Vandaar dat ik ook opkom hoor. Vandaar dat ik ook mijn zegje doe af en toe. Omdat ik, kijk, die jongeman zo beschaafd, zo beleefd, welbespraakt. Pinter vooral. Hij is van de Sint Clemens School. Vraagt u maar aan de leerkrachten van Sint Clemens School wie Jorinho is. Dat doet hij niet. Zoon van Piqué. Dat is een combinatie. Jorinho, zoon van Piqué. Dat gaan ze u zeggen. Vraag ze maar. Heren? Die zijn bombardeer met tak en vrij. Social media. Die zijn bombardeer de leerkracht van een 10. En zo'n jongeman, alobi sa mi abgeng, dan precies alobi dat mi abgi ala mi trapching. Maar dat wil ik zo iemand, ook al was het niet mijn zoon, zo'n chipinter chimada, gewoon mimchitak amang no op een toekomst. Zo'n chipinter man pa matak ik wil profvoetballer worden, ik wil dit worden, al die dingen kunnen in Suriname gerealiseerd worden, maar ik zie gewoon dat als ik stil blijf, al die dingen in zee gaan. Al die dingen in zee vallen. Ondanks Suriname zo'n rijk land is. Daar heb je een soort van binnenste gevoel. Die af en toe bij jou hoor, komt en gaat. Een gevoel van waar gaan we naartoe? Weet je? Een gevoel van hoe verder. Een gevoel van waar staan we? Een gevoel van hé, waar ben ik? Zit ik in Suriname? Een van de rijkste landen ter wereld. Zit ik ergens op een woestijn waar ik loop te gillen en niemand me hoort? Waar ben ik? Ben ik midden in het bos waar alleen maar apen, waar pingo's, waar pakiras, waar labarias rondlopen? Waar bevind ik me? En iedereen heeft dat soort momenten. En in dat soort momenten kom je en je gaat. Wanneer ga je in dat soort momenten? Berouw komt na de zonde. Dat weten we allemaal. En omdat berouw na de zonde komt, dat u komt ik een mentaliteit voor China Bribi. Want dat ik ben een chifosi, daarom ik die berouw kom, ik vind dat ik in een zondag. Hopelijk hebt u me begrepen. Hey, kijk, ik ga eerlijk zeggen, ik heb niet eens gegroet. Goedenavond. Salam alaikum. Ik ben dat alles vergeten, joh. Omdat midden aan een vier vandaag 24 mei 2024. Man. 4 jaar nadat regering Chandrika Persat Santokiron. Ik ga 2 dingen doen. Dan moet het wifi mensen even niet bellen. Toch? 4 jaar nadat regering Chandrika Persat Santokiron. We kennen die bedrog. We kennen die stalletjes die regering Bouterse heeft gedaan. We zijn dat van Venetia nog niet vergeten. Dat van Weidenbos ook nog niet vergeten. Net een groep
kan go onder fene go moro fara. Maar unu na vanaf op de laatste termijn voor fene. Udo zo wanneer. Udo zo wanneer. Ik probeer het op een andere manier te doen, want een zak belt gewoon daarop. Dus ik probeer gewoon via hotspot hier te regelen. Zoals wie aan mij belt, dat heb ik door, want ze lopen hier gewoon te bellen en dat zijn dus ook kinderachtig, is dat toch? Maar in ieder geval 25 mei morgen. Ik praat nog niet over voor een jaar nog te gaan, nee. Een jaar nog te gaan. Ik zie al waar we naartoe gaan. Ik praat over 4 jaar Baka die regering Chandrika Pasat Santoki. Ronnie Brunswijk Teka Kondre, da Wala Malashi, Peugo. Unom Lukumi. Mitego Omeles Mine Pina. Luku Yusrefi, zei Roko Sotranga, mi ano ambtenaar. Mi op vrije ruimte, mi op vrije rol, mi kan bewegen alla fasi feno extra sani. Sa kan de jubo feni wa hermong, me feni one day, today wa wiki. Maar je na ambtenaar, je bent aangesloten bij een apparaat. Overheidsapparaat. Je moest voor van 7 tot 3. Je moest voor wiki mating voor Guaroko, Fayo Doro Roko, en Fayo Doro Roko naar punt 2. Fayo Nyang of Fayo Nyang naar punt 3. Fayo Pai Faya, Fayo Pai Watra naar punt 7. Maar je staat 's ochtends op. Wiki fruku manting, meki op, make de ching klaar. Im luku, Fayo Doro Roko no. Dat naar punt 1. If ya wagi oké, bigeluke via oli. Dus Fayo Doro Roko naar punt 2. Da ondanks we Roko so tranga. Ondanks some moeite, some offer. Ondanks, brief me, ondanks alla juru, we gi de juiste man. Amachti, alla juru, volgens ons toch? Ondanks alla juru, we gi a juiste man. Wat ook kiezen we dat ai, na enda pe wat against like no de. Moet ik eerlijk zijn, dat ik me kina live dit idee. Mi lukulon to me. Wanneer wiki mi da foto me lukulon to me beweeg me zo. Weet je dat men meer over massameetings praat dan over akkoords zijn instabiel? Weet je dat men meer praat over VAP-meeting, PL-meeting, DC-meeting? Deze man vergeet de olieprijs. Des maar vergeet IMF, des maar vergeet BTW, en des maar vergeet alles aan 1 jaar voor de verkiezingen. En de Surinamer bewijst mij nu dat ik 4 jaar lang mijn tijd heb verdaan. Waarom ik zeg, ik heb mijn tijd verdaan. Wees me bij een fetigue de chief me. Dat mama dusan gideng of yep ding. Zolang mi dalibi. Maar bakate mino dalibi. Mino sap fado godoro mim hoor mi ede. Alla trasan sa mi bewan do gimip ching of gun mip ching. De sandati kan verzeker if mi dwing samen na een biggie groep. Arki boom. If na mip ching mi eda grong mi futa lok tu. Me probeer do alasan geng zolang di mi dalibi. Maar temno demoro dan fawaka. Besef taki dat mi ma wel. Maar leefsituatie. Ak groeiproces voor mipching.
omgeving in Samo Libi, a natuur. Dus brief me a kondre in Sama Libi en tang, want ama lopsanang, a mijn chief, alasan voor de noden. Papa, ik wil Suriname terug. Papa, je hebt eentje, je zingt toch met de Suriname terug. Ik wil, a mijn chief, papa, ik wil ook zo'n Suriname jurk. Met eski jurk, ja. Is dat met hen, we laten terug gewoon. Jullie, papa, ik wil ook zo'n jurk. Sabi toch, dus ze zien ook dat papa van Suriname houdt. Dus ze hebben niks anders te doen dan van Suriname houden. Maar hoe? Hij zegt me daarnet, papa, ik wil in Nederland gaan wonen en werken en voetballen. Ik zei, maar dat soort dingen kunnen ook in Suriname dan. Hij zegt, papa boy, ik zie dat het eerder in Nederland kan dan in Suriname. Ik zeg, maak je niet druk jongen, over 20 jaar, 25 jaar, misschien ga jij niet ervan genieten, maar misschien je kinderen. Maar papa is nu al gestart. Om alvast jouw toekomst en dat van jouw kinderen en kleinkinderen veilig te stellen. Maar papa heeft weinig Surinamers met zich mee. Die snappen waarmee papa bezig is. Dus gewoon mensen op Facebook. Tak ude inwa hoera stemming. En men heeft jullie opnieuw belazerd. Men heeft opnieuw een aanslag gepleegd op jullie intelligentie. Toch? Maar niemand denkt daarover na. Iedereen is blij, want er is gestort vandaag. Iedereen is in een hoera-stemming. Er is gestort vandaag. Geloof me, anderen die 2 weken met hun salaris konden meegaan, zullen dit keer 8 dagen met hun salaris omgaan. Waarom? Nomo am wakabaka akudde. Iayos de wan gratis bus ja. Maar ik weet een gratis bus aan een bus op bij sigaret geef. Aan een bus op bij je drinken, zij gwint drinken, zij want drink onderweg. O de mo bij go naartoe. De man heeft praat sigaret. Toch? Aan een bus brief me. Dus agers me chimis refi. Lek waf unu. Met de zeker dat wees teens me uit a life disi. Met taki. Met de zeker. Wees 20 maar voor de 40 samesija. Ik go Tamara. Of naar een ABOP vergadering. Of naar PL vergadering. Of naar VAP. Rotzooi. Zijn jullie vergeten dat deze mannen de mensen zijn die nu aan de macht zijn? De NPS heeft zich teruggetrokken. Voor 45%, de rest van NPS kinderen dat pete, want de directeur voor NPS dat pete, de DC is revimine voor dat pena corona NPS toe. Dus luku weer bij dan santak NPS, stop attackie van NPS heeft teruggetrokken of NPS moet bij de regering. NPS functioneert nog steeds in dezezelfde rommel, in dezezelfde rotzooi. Het zijn dezezelfde partijen, de PL, de ABOP en de VAP. Die Suriname heeft gedompeld in deze put vandaag aan de dag. Geloof me, de vorige regeringen waren ook niet op zijn best. De vorige regeringen waren ook niet goed. De regeringen zat Sanofi brief me. Geen van ze was goed, toch? Wel, deze is wel goed. Voor het eerst, ik schaam me. Gewoon dus, diep in me met sheng. Tak, hey, na dong uko dong of uko wis wasi. Jullie hebben geen principes meer. Traveseer de ziel. Fup chinso botro de mij seer de ziel, yo. Chinso botro sai kan pota pon carpet deep. Harry belle sanen tapu. Fu dat de mij seer de ziel, yo. Dek mi no yere de show sawegi. U dek mi no yere de show sawegi. Huh? Pepi. Saya. Benny Miranda. Men kan uno dale. Toch? Wat scheelt Samson aan uno? Kan de wans maken leg me uit ja, pe amorele voor uno de, pe a trots voor een sanaman de, pe a, hey, mina wan jaja sanaman, mi ano ando man, ataki dat fosi. Na de hele voede wakama be gebruiking, mi ano ando man.
No, de bijna in alle blok pego. Kan de 60 man mo voor de 30 wakamanda pe. No matakasandati. Mantakasandati, de rest niet. Na zo ko vriendje vooral de manning. Na zo ko vriendje dat we seru silmi man. De chifu no ka trots nou tapu jong. De wansa we shi tap social media de wana tu sabik ba. Maar de wansa smane shi. Mino man karwala malaneng. Ma usap taku furu to. Unolot social media ma usap tak ina underground. We roko gide partij mi man na so breed. Low money de mij junu. Ala de dossier voor wa al low money de mij junu. Na so we go in the block. Na so we go mitanga de man funu sakande. Beswaki ina day dat type. Nooit one day ama actie wan sigareti gamang. Nooit one day ama mankero wan barki gamang. Maar nou ineens. Je rij go mitama de gamang wan 5 barki. Je gamang wan 3 barki. Baka today de koiri contact serike sa. Uno stem, uno sap die suma was stemmen, maar zei ik eens wo go broko wan fatu wera. Abop op vergadering. Zei ik eens boy uno luku de maar wo go luku wo go afeya page me to lai de me kan wale soort set. Weet je hoeveel Surinamers man boy like me. Als de mij staan een man boy jong. Wat oma weet je jong. Bijna if a man say pasa money junu talk. Belop maningre. Amambe gwa wala mala. Dus je op een man plus vrouw. Zo tof de man kon de men. Hoe kon lagi jong, brada jong. Maar ben nou over de maningre, want brief me. Voor het eerst in. Mensen gaat u even goed naar. Voor het eerst zie je zoveel mannelijke propagandisten. Dat wat ik hoe kon lessie. Hoe kon wiswassie toch. Wanneer je negen mogen toch. Of we furu. Of we roof. Of we ando. We mi. Al laatste wan minute besa wan doere. Wist mine keurde tu eerste wan goed. Want hoe volgt dat die rokono dit ook? Rokono dit ook? Hoe volgt dat boven voor blunder mek in het verleden en de biggie wan funu brief me? If you mananga you pabe man sen you ga score of pai universiteit give me man. Abo pai en giere. I denk if you grandma sabe kweki you. Bakadi no sabi pa of no sabi ma. I denk if you grandma rabe aba money. Fu pai score gi abo pai en giere. Omdat seri kessa. Wis fei draaien go draaien kong. Score u ap van ook do. Bovoru fu no go tung si fara score maar bribi op zijn mens lagere school u go tak. U leer bepaalde sanita. Ja toch usapsa bung usapsa ogri. Usapsa ertussen usapsa lei. Ja toch. Dus bovoru fu na masa bijna wakamano dasara na moro boy. So angamadi na kondre net wap chi groep say doen best wakamano dasara na moro boy. Dus pref. Dus die protestactie bij Bari, nou, wie zijn of me? Wie suma bekare protestactie? Saptakte mekari, wie suma, wie na organic, wie na pakito, wie na mi, wie na karko suma bekar protestactie. Mene Edam kari, wow kari, salas kari, karko, wow kari, alasot man kari, die protestactie bekari. No of de protestactie uno kong. Enigste protestactie, permissie boom voor young boy, na protestactie voor 17 februari. Samsa ade dati. Samsa ade dati de ko tegen me. Taki a young boy no de voor 45 kom je 20 jaar. Samai denki. Kanda mane denki furu. Maar mij denki mim ap fourboni. Mimus ma bowe vrij. Mi rok of mino roko. Mimus ma chelle vrij. Na mentaliteit dat uwan miller mi chima. Dus dat ik chima af mi bijna no sana artiest amano sabi. Maar die wel, maar amo op een gesprek of tamara mating. Want kan het hem gwa isi dadelijk dat man was ja man go siribig ba. Sabi toch? Of trouwens amanda nga vakantie. Dus amo da ai. Dat no so mga mabogatori mi mo bigelera ma sa point to artiesten no de. Want mi bigi meisje, mi bigi dochter voor 24. Be op 5 jaar. If one lazy
Mino draai want damaru poku gang. Na probleem. Tenanga Dave is 24 jaar toch na want damaru fan. Maar je stak op chimandisi. No sap damar, no sap no of the name amano sabi. Ama sap tumanomo, ama sap kapalani. Kapalani is ubaren baren. Kapalani da luko aboskopu dis na go meet you. Na direct mine wake up. Mi sowieso na you fan. En dat is sabi no aman af kotegi. Maar mina lop fa apchimaf you. Apchimaf mina you fan. Uncle. Na vervego pa. Ika arke mi dewa life no de. Mi dewa life. Mano was mana sab taki per. Mi dewa life. Okay, sorry. Yappa. Okay, is goed uncle. Mensen, sorry hoor, ik go about familie. Ik denk altijd, snap je toch? Familie altijd moet ik. Ja toch? Ik wil even. Kom drinken iets wat. Mensen, je hebt meer ik wil ook even focussen met ik. Zo. Wie helpt me even? Let op man. Mensen, hoe let op er? Ik ga even. Waar was ik? Jan speelt niet met ons, maar ze gaan het wel. Nee, ik was niet daar. Maar in ieder geval. Mensen, pemi bede. Afiri ik ga even. En dan maar je Kapalani. Oké, ja, werkelijk. I want to spell it up, ja. No, maar Kapalani take you big up. Dat na apart, dat na unu de root boy voor Astrati. Sasabi, we big up you. Maar mino kori, mi no fan so leuk tak op chimaf mi no fan for you. Tangatide. Dus Tamara Gomoro Fara mino sap if molop dati. Want de outdona a message sayo pus kontu. Omdat mi e follow you, maar mi ap verstaan. Dus mi sap samim teki na saminom teki. Me fap chimaf mi na you fan. De sitaki mi no man controla ma want ma be egi telefoon. Ama kango arkide pokufi. En bepaalde lyrics voor you, mi. En het doe not na mi. Omdat mi sap tak de sound na poku. In real life na trafasi. Sabi toch? Dus na gewoon a hype. We go mee aan a hype. Na sap publiek kwam bij. Na dat wel chakadoro. Maar mi fuga wel dat chima dat amana you fan. Of amano you fan, ama sap you wang. Ama sap you. Plus a poku sama singi. Sabi toch? Maar mi na you fan. Mi opi begrijp papis dat die. Mi sap sambong en sanobong. Maar if je sap tak no de ina grond tapu no de. De youth man voor uno na de youth girl voor uno na jade lidi. Ja toch? Na jade pching elibi. En you know maar de eenmaal 24 uur jana nga de pching. Dus uno lek de artiest Sami Sabi. De singimang ina kondre Sami Sabi. En hij geldt alla de artiest de sanang singimang sa sapmi. En geldt wala mala. Wala mala sap tak melo poko wisot poko nen solanga apon sweet firi mi denen baka. Ma a message funo. A message. Uro kotap de message. Mi bredi falak tak ap chimaf mi nasap na wan funo er. Mi bredi falak so lees to wat bepaalde sansa we promote e gimman keri. Ano tak mi te gutok usreviere da mij takito. Maar mi besa wan graag tak lek voor op chiboy voor 5 jaar. In Amerika, nanga miljoenen sma. Sap Brown. Ama sap Orkelly. Ama sap bijna alle artiesten, ondanks de miljoenen. Mi wan mi pchima tem aksama tak sumana artiest disi. Mi wan ama bem karu, ama bem fruiti de ne funu. Omdat sana sani na usani. Ma ay dona unu, fawe go om nanga usani. Mi man yesita kap chima boy mi no kori. No brief, no, fate verkeerd op, want u golf ka Facebook. No fate verkeerd op, arki bunsa mitaki. Tewe bos de poku kon papa, ane gelgi kapalani wa.
En gelgi wala mala. Allemaal saptak tenetita puna sowa edemedrai. Kif na door de bank. Alla de mame arki wala mala. Regija bless komit kadesi mit kater. Alla man wala mala mi e arki. Maar mine wan mipchi arki wala mala. Mi firi feri di amana sap keni bi. Mi firi chi feri di amantak amana sap damaru. Isabi dok man beri ketak eno. Mi sap sende a meisje mi. Betron fan voor damaru. Er is een verschil. Atenat damaru no be klets echt. Maar we ko populair na kabula poku. Damaru moro voor ube sabamang love. Dat na basi. Dus na aan de hand voor de poku dati. A meisje mi beko sap damaru. Maar van bij de kasse kopoku aan de sap no wafding. Want dansref aan de sap dansi 24 jaar. Hij jump ik gewoon wit man. U lekip chiforo. Tjie bok wat er op chiforo. Toch? Dus mi breed voor de sandati. Maar mi want tande oefen. Mi want ta arku poku. Maar mek de poku funu op wan boskopu wan no de saupsa. We go in wan periode no de. Pe eigenlijk de poku zou be mek no de na fu begeleid people. Na poku fu oppo a people ai. Na poku fu confronteer de spannende realiteit. Want uno abi fans. Brief me wat boom voor fans. Begeleiders maar zijn omdat if je no begeleid a people sa moest go stem. Dat de stempot waarop zo baka dat de youth voor me en de youth voor you. No op toekomst Tamara papa. De youth voor me en de youth voor you. No op toekomst Tamara if me en you. No teach the one something a level of me en you no de. Tak hey. If u teach a youth dati. Dat de youth voor ons revi. Sa de echte chimang. Dat if de man is take a voorbeeld sa we sa we singen de man. Dat if de man groko nangeng. Dat soort voorbeeld de man gi de chiwan voor me nanga you. En dat if de man dat inside de chim we kon dus poku na wan firi. Bijna montak poku na wan yeye. Wan meshi so manta me singi kota kwa malek boto te bote singi. Metake ano boto dape. Misa boto fesi boom. Mata me singa me get wa yetras. Mana metak no ano boto dape mora na wan yeye. Een voorbeeld, mi lop tak mi inberetori, na prana story, na inberetori, dus dat betekent tak teka voorbeeld na mi beres revi. Ja toch? Dus, u lever uw bijdrage, mi man. Maar pref u lever uw bijdrage. Toch? Pref u lever uw bijdrage. Voor opodesma, voor teach them. Maar she want to make want to poku. Van ik, I king, I oppo. Ja man. Milo beng. Milo ba poku lata poku la bena min kisel lala fu mi kay draing. Tok adif king ayo po for me ano a. De wan sa ki ayo pe pus kono de okay. De wan fu kif. Ushi radio we dai de poku kif. Kif no kos no wando takin no wan de poku feng uyere radio station e dai de poku kif. Nooit toch? Net wawa poku de mij draai. Pe amane singi about taki beleid of vierdens revi. Maar tamay singwa poku over a ontmaskering voor een model voor politiek aan het draai. Te wantra me kwa poku zonder wando taki aan het draai. Maar juist de poku na een negatief boodschap. Juist de poku dat het draai naar alle de radiostation. Net 1 of 2. De poku sa no a boskopu we drai no. De poku na a boskopu de ma hora bakagunu. Do ay no ma oppo tak Tamara. U de no facestemming. Omdat hij dona a keuze muziek. A keuze a stel sa you alibi. Na dape yo kiss you message. If you nou a kabula ganger. Dan a kabula dape im kiss a message. Dan a kabula artist moest saptak. Hey, min pus a message give me crown. If you nou a dansal ganger. Dan ma a dansal artist moest saptak. Hey, verkiezingen doro. Min pus a message give me crown. Karkong, if na gospel, dat gospel zanger saptak van draaien kong. Want dat is like in kerkjes heeft politieke voer no de. Huh? Agar sin kerkis ref politieke, trouwens heeft de politieke leiders en trom politicus da kerkie mag da kerkie voer politiek toe. Noem maar op wie je bent. Ben je trainer van een paar kleine jongens? Geef die mannen een voorbeeld. Geef die mannen een teach. Nou, na wala malamus sa usabi.
Sakaye punu na dat praat no de onderling, maar juist no de sa politiek doe. Politiek begin suku ala de populair man in den birti. Warki boom, a business me wanu warki. A business me wanu warki. Actor. Business me wanu arki. No de. Pe politiek bem gebruikt. De role models. De populair man, de soort man dat sabede de man tak. Na fu teach de jong man in de mabiti. No politiek etek alamala. Alla de populair artista e draai no de. Mine pour no one. Politico accident fu me kwan poku. Da yoshi osnel do me kwan poku. Sado doe na poku. Do je play na propaganda. Allemaal je gaat zien stuk voor stuk yoshi de poku kadoro dadelijk. Allebei mek poku giwan politiek partij. Mine spang. Maar mek a meshes de real. Mek a meshes de wie. No mek a meshes de taki a partij o setenji unu. Mek a meshes de real. Mek a meshes de fa wie kan setting. Mek a meshes no de tak you partij wel man setting. Dat want taki julek artiest review na wicked man. Julek artiest review na wicked man. En mine takanga wa artist. Mine takanga two artist. Me takanga ala de sana artist. Wala mala. We de schoen pas select hem aan. Want politiek op bel uno fugo mek poku tok me man. Politiek op bel uno fugo mek poku da lo mek poku gide partij. Maar we vergeten. Tak to mek de poku gide partij. Nou je hebt de partij lei. Dat je de medeschuldig toch. Want de fans voor you. If the fans voor you, je dat je sing over NDP. Is dat tak bon voor sana man. De ede, oké, de chinso moro, chinso moro, boom, moro Benny Miranda. Kotak Benny Miranda na kwart, de meeste sana man na afu. De rest, de one you denki giding. Dem sabi bataki a bevolking en a youth srefi, a youth meekant, a youth sawabi mimang, u volking minanga you, u betranga ete. Mi ala de matif mi bes mogo marwana. Mi be de mati nanga furmang, mi be de mati nanga, mi be de mati nanga ala sot mang. Ma attendati iba manengre ete taki e no. Mi no wana wey dati, mi otek mi wey. En moet ik righteous. Oké, ama begin dry. Mama ngama bezit op same level. No ama begin dry. Fama do dry. Mi sabi oké no. Mi bunja. Mi nanga you kan de be abatranga wani dati. Maar de youth man voor tegenwoordig. Sano emek mati. Tak na agro kon nanga mati dape. De youth man voor mi nanga you. Geloof me. Als je een dochter hebt van 15 jaar. En ze heeft 7 vriendinnen. Zijn maar 2 meisjes uit de buurt. De rest heeft ze leren kennen via social media. Ze weet niet eens de achtergrond van die meisjes. Maar via social media zijn ze bevriend geraakt. Dus te was aan Baster, neo volgt taki, nasma, ze eigenlijk nobe mag horen thuis in one groep. Fosi de mati sa ube abina, mananga sa ube gro, mananga sa ube tekeng, mananga sa isabi ube preibal. Dat bede de mati funu imluku omemang, nanga sa yukonde bunti de na de na via social media. Alibi elibi via social media no de. De meeste funu. De meeste relatie baka 2005 ano jade begin. De meeste relaties vanaf 2005, moko tenu oso meku begrijp pemide. De meeste relaties 2005 ano jabi gang. Social media. Dat want aki a informatie sa yube ap fanodu, want nooit ino mitang asma. A informatie sa yube ap fanodu, furak geïnteresseerd in wasma, na gewoon je verbeelding. Zolang je no mitang asma in levende leven.
ano imiteren. Na precies selecte use dono da oso sei. Nooit mina na imiti. So Facebook yashimi. Ma gewoon is don dape. Mina op sibrano wera. Look and give me. Look and give me. You know sap me. Na lek fa use da oso e vooroordeel me. Ondanks nooit mina na imiti. Na precies zo ook toe te we verliefd. Ano jou we verliefd. Ano jou fen umang. Ano jou man fen man. Ano jou vrouw fen vrouw. Ja toch. Social media toch. Of vooroordeel. Ai, hier die alweer wan keti. Adanga so bens. Adanga so. Na dat interesseert igo. Oh, adise tak mooi. Vroep, igo. Oh, dise sing mooi. Igo. Voep. Na pas de doro fosi. Dat you go she if you go boom of you no go boom. Maar fos dat you no be sabi na gokken we gokken. Al libi zou de node is gokken. Je bent bijna zeker voor niks. Je bent bijna zeker voor niks tegenwoordig. Je weet niet eens met wie je omgaat. Je zit constant te denken van wie zal degene zijn die mij zal verraden. Zal ik hem of haar dit ook vertellen? Vertrouw ik zo iemand om dit te delen, maar je wilt wat kwijt. We hebben zo'n slechte inborst heden ten dagen. Dat, weet je hoeveel mensen nu zelfmoord plegen? Waarom denkt u? Waarom denkt u? Als zelfmoord pleeg, omdat astma abba probleem en een normaal lossen op, daar gaat het fout. Als zelfmoord pleeg, omdat heden ten dagen, jullie sap moro suma je moet vertrouwen voor krijg je noto of krijg je shengi. Je collega's jullie maar vertrouwen, want deze zijn een paar heerlijke prijzen sabi. Je nek bijna no man vertrouwen, want hij loeruf sap wat dingen want iemand rabe lukanga mooi ai volgens eng. Terwijl kan de gewoon maar lukken. Je karkong. Bijna niemand is te vertrouwen. Zo lees aan een masref je verder giu geheim tori. Geloof me, na een madi meki je vergeten je vrede, sende je vrede. En dat je ma o serieus. Maar zo lees de mafunu de enthousiast. Wat informatie heb ik dat je praat naar een ma, wat naar een vertrouw. Je ma uit enthousiasme over kotak abi fevisa of voor brada. Over a brada sa ei vertrouw. Dat is maar sabikba. Dat brada dat die over a dochtertje ving sa ei vertrouw. Dat dochtertje van brada dat die over een vriendin ving sa ook toe ei vertrouw. Fossi denk je. Atori zei denk je vertrouw je ma, je kost je ma zomaar. Zomaar je kistrobang en madak imma verrati, imma no verrati. Alek van you apwansma. Sa je vertrouw zo ook to you ma apwansma. Sa ik vertrouw as marat apwansma. Sa ik vertrouw dus mika tegi no vertrouw no asma. Je hebt het niet eens door. Zomaar ga je ruzie maken met die vrouw. Zomaar je kistrobang en ma want brief me. Ano uit takru ago takatori. A breedigi. Nou een succes voor jou, dus je wilt het met je moeder delen. Wauw, na mimma mek me, dus model als succes na mimma, mek mimma, manga mimma wow sabi, no asma no sabi. Je gonei ma etak ma. Ma zegt niemand hoor. Maar dit snap me na jou er ma, geloof me, dit snap me na jou. Ma zo, awakama. En je moeder heeft jou zien struggelen. Je moeder heeft jou zien hustelen om je doel te bereiken. En terwijl je bij hustle zo, dat de safima of de bradafima, bij wars demo van een tapu, maar je ma betouwen en beretak no. Mi meisje struggle, mi shifai mek moeite, mi boy struggle, mi shifai mek moeite, mek de trauma tak sade wani yuma na yuma. Brief me, if you konde tegi matak ma, mi meken ere mana pas over wa wiki. Da zabi dogma alasan 100. Brief me. Ano uit takrudu. Ano uit taksani. A vrouw a blijdschap tape ati. Ano wanta ewanangeng
overteer asa of wan nephew of wan brada of wie overteer wan sma sa hij vertrouw ook toe. En if overteer you brada, im saptak I brada vrouw sabatori. Want te dom bakade de dorostok tangalas te de badena no te tak morotok. Nasmatori do taki no iti hoigri na ngay partner. Na moro sweet hoigri dape. Hoigri na ngay partner. Na moro sweet hoigri dape. At doon ja sa so de tore lekik ba. Ay, heb je niet gehoord. Ay, volg. Brief me. Dus in een Libië zou je nodig, vertrouw niemand. Vertrouw jezelf. Soms moet je jezelf ook niet vertrouwen. Dus Sami leg je uit naar een onderbouwing die zie. Naar een inborst Sami abi. Sa june begrijp. Mi elibi makkelijk. Mi kan de boe naar alasma. Maar mi ne vertrouw no asma. Niet eens misrefi. Mi eroko puur. Mi een woordje vertrouwen komt niet in mijn woordenboek voor. Je hoeft mij ook niet te vertrouwen. Ik werk met connection. Mi euroko nanga wan klik. Mi if mi nanga you no connect, I mag de tat Dubai, mi nanga je connect ja. Meka knap lekam say, mi ne connect anga you. A secret van connection dat hij tap zij kan vertrouwen na te jullie die kring. Zonder of sabi, ik kan blij ik kan de boel naar asmadisi. You feel it, jij go met asmadit. Brief me, nou was massa delek you. En we kistrobi furu, om het wala to abas schreef maniri. You schreef no abendor. Tak na schreef maniri yang asmadisabi, mek yang e kruto zomaar. Behalve chit don discussie. Dat dat een match. Dus moet ik eerlijk mensen, alibi disi. Kan de unit ik volg bepaalde sani, maar mi leer voeren. Ik ben mi greedy fleri, alasan me wa actie, alasan me wa sabi. We special mi de no fugaf mi te mi actie wa sani. Mi WhatsApp, mi no masap alasani me ik wil veel weten. Wanneer je veel weet, ik zeg niet veel weten voor takbaka. Te je opvoerkennis, hoe meer kennis je bij kan krijgen, teki. Kennis is nooit te veel. Dan mi wan leg je uit, taki. Aher scenario samigija, aher beschrijven samigija. Na familie denki in a Libi en familie Libi na some Libi. Mi de bunanga alas mama mine vooroordeel. Maar Sami sin no de is geen vooroordelen. Ik heb een sfeer gezien. Niet van blijdschap. Ik heb geen sfeer gezien. Geen feeststemming. Ik heb een verwarde sfeer geproefd vandaag in de binnenstad. Mensen weten niet waaraan ze toe zijn. Ze denken dat morgen een feestdag is. Want men zegt nu al te plannen. Zot waar je go. Adif PL of Adif ABAP. Of we gaan Adif PL voor Sierra. Dat we draai dat baka het worden go Adif ABAP. Baka dat we go die VAP voor. Met die VAP je trek ik ben ik de man dat voor moro niet ook. Dus de man dat kan je moro bigi face. Bravo denk dat kan up money. Dus voor mij de ama VAP sa e your story kabinet. Mek moro voor money in een kabinet disi. Moro bravo in een gold petty. Ja, bon sam taki bra. Dus brief me. U deed een feeststemming. Waar gaat u morgen? Maar ik vergeet dat vorige week. Ik ben doorkrak voor eind van de maand kom. Voor go bige paide paiman fi. Pem go mek jong paiman. Ik vergeet die. Ik vergeet dat stroom op pas. Ik vergeet dat laatst nog de man tek 10 dagen lang voor teku money, de man rol voor 10 dagen lang saka koers. Tek de valita fonu, no junu. Alles aan toe vergeet die minne dat over Samsa de voorjaar terug, Samsa de laatste tijden die zie. Hoe vergeet die? Hoe vergeet hè? Hoe vergeet die?
Mensen laten kote kan moment die zie. Het is precies een jaar voor de verkiezingen. Ik denk dat het nu wel tijd is geworden. Dus gewoon als Surinamer. If you nou echt een Sanamang. Echte ras, echte Sanamang. Want jaja oma, want jaja vrouw. Ik denk dat Koliba sensatie even mensen. Probeer bepaalde niet te volgen. Je hoeft mij, trouwens mij gaan jullie straks ook niet meer volgen. Want ik ga met andere dingen bezig zijn. Het district Para heeft me nodig. En ik zie dat meer in Para ik gehoord word. Dus, mijn grandma heeft beteken me dat dus maar zei dat foto na yo kami boy. Dat mijn grandma jari jamide. Lena ya bilecho. Oli. Neti de groen deed de braka. No mek wrok, no mek haat, no mek jarusu, no mek misgun overmeesterie. De sanat kan make you serieus principe. De sanat kan make you morele waarde vervagen helemaal. De sanat kan make you poti trots na wat ze doen sansa nooit ieder besa wan doen. Mensen no mek no of de politieke partij discussieën na op na coalitie da pere. Dat zijn we doen nu, dat we pot 3 chesi, 3 broko mindri baka bakru, Pepi, Saya, Benny Miranda. Nee. Dat we pot de man voelen af en de man kiezen baka. Jullie hebben opnieuw erin getrapt. Jullie waren bijna vergeten dat jullie vandaag moesten ontvangen. Bon voor no bedenken morgen of de mau start tide of start tamara. Constant u vergiet de probleem de zeker. De man pot dat de juist de nesami cargo is de mating mi dat TV met tegunu de 3 massa de mau misbruik. Want de man po aantal maar de 3 sa de mau misbruik omdat bon voor mij rekent dat they make money. Toch, I make bon voor money. Trouwens nou, mina ga voorbeeld dat hij. Saya, jubo denki, dat Saya is de, bij de amoro konman Saya tafrata, want Saya een black miljonair. Dat zou je denken, kijk een levend bewijs hier. Jij zou denken dat Saya nou een smart man, dus hij nooit dat bakasaya, met de zeker bakasaya, jubo pot Benny Miranda. Want dat chisunu taka studeer af psychologie terwijl MBD onder behandeling voor een psycholoog. Na nene de karing, nou een TBS'er, nou een afedemang. Maar afend. Dat baka eng, dan fos jubo go, tak dana Pepi. Jubo tak Pepi na moro domang in een groep. Koroni saipsa da pede brad af me. Saipsa, Kasper. Tok jubo taki, de 3 masas don dape. Saya nummer 1 na moro konman, bakati bopot Benny Miranda, de botak Pepi. We de alla 3 na 3 wiswas blakamang, ma moro konwan na de mindri na Pepi. Amoro konwan na Pepi. En temi tak wiswasi dat no watak ikrosi doti na skin. Dat no watak is care. Dat no watak inap wagi. Dat no watak inap oso. Maar dat wantaki atakru yeye sabe long tap de bigisma. Sabe ser blakamang. Atakru yeye dat de baro tapu. Maar aan natuur o zuiver en schreefie, want im lukup chimchi marke sorry. Tak Benny Miranda bede wa af EDC uno be bribi is de neti in a sensatie. U kom brib nou, u sit akawa af ede. Mi was ataka do aangifte, mi was, you aangifte. I gersa kelsa teka proces, tanaka proces voor dat. U koteki, maar aksupa wet dat de.
dan kan hij niet van Nederland met een big bada. If me begin go do aangifte voor Sansa smatak voor mijn Facebook ja. Yo eigenlijk if Bronnie Brunswijk doe aangifte tegen you. Of Leo Brunswijk tegen you. Of met smak tegen you. Zij je doen. Tegen me doen. Go do. Dat je ziet dat je de man pot de 3 maanden die zie. Voel je afbakken. Saya. Mino courier. Wanneer tijdje met tegen bataki. Met las respecti. Maar is de. Zij doet is de. Afas van je pakken aan. Trouwens, je moest pakken aan zo'n. Bijna een shilek dat life. Je moest pakken aan. Je mag wel niet basan. Want we hebben gewoon een orga dansie. Of een show bij orga. De man bekot was aan is brief me. Saya no bon jammer rommel voor de man die zie. Brief me wie saya bepot $100,000 in een investering voor een show die zie. If a Sansa Pepi make is de wat afspraak sa de man meki. Terwijl de man make een promotie. De afspraak dat Pepi no horen na afspraak dat hij. Kotak saya batak e wolegi des matak Kenny bi o treo pere. Toch? Dat gewoon Pepi jump op bar. Mensen, asaf Kenny bi be de one joke. Brief me saya ba opogweli batafra dati. Maar is je van politiek tranga. Politiek en mek brada nanga sa. Tron feyanti. Maar politiek en mek de tomorrow bigi feyanti. Jeye fasi. Staat tafra lek brada. A her trio dati. Mi wan lego uit mi no last meeting tong sit op de man isi. A trio dati. Na wan trio sa kos den srefi constant. Pepi fentak saya. Egi. Wan man oso. Ilwa oso. Of nou een vrouw of dat zeg. Maar Pepi vindt dat hij saya e potinyang die was maar ina oso. Saya dat hij Pepi ano een level. Benny Miranda bo elleboog saya. En het zijn juist die 3 mensen. Ik wil jullie wat bewijzen. Omdat me loopt tak naar feiten. Het zijn juist die 3 mensen. Die na lange tijd. Meer dan 2000 kijkers. In een live. Nog geen live van een uur. Na lange tijd zie ik weer zoveel mensen in een live. Van DTV. En wie zat daar? Dat toch je tegen me, dat de man gebruikt de man die voor misleiden, voor leeuw af. Een levend bewijs dit heb je toch? Dat Benny Miranda, nou een Fekarazani TBS'er. Volgens mij Pepi Touare. Milek was aan uit, but ik make money aan the next. Wat if na monitori bem check koni if koni ibe kan buy if ibe kan buy koni Ronnie Brunswijk be mag Trump president voor mij. If you be kan buy koni knowledge de zonder figo taking je buying Brunswijk da alek Pepi modu me bestem tapi direct if ibe man buy koni om besap tak yaba money buy koni knowledge maar bepaalde sani. Niet eens lazy, nee lazy, nothing no one do. So make money, ter go to, ter money, ter go to, ter money, praat money, go so. No. No papa. Knowledge. Bij scholen. Dus mensen, uno make the man is leeuw af. Atramaning, mine boan karening eigenlijk. Maar omdat inschrift nou af de vis dood minder baka bakru. Als Cedric van Samson dat hij. Pets Gayadin uno. Vergeet iets van mij barwanga Pets Gayadin. Dat zijn zo de mensen die je niet de kans moet geven om je te misleiden. Morgen heeft VAP vergadering. Massa meeting.
mi ben een drone boy. Dat mi ben een film voor lokte uit. Dat mi ben een probeer detecteer wala malafesi. Dan ko begita puning. Swere gunu. Uyere sam taki. Mi ben een ernstig. Maar goed, morgen heeft VHP de vernietigende houtluizen platform. Ze hebben morgen een misleidingscampagne. Je bent welkom. Ten eerste Tena Yeye. Daar ben je welkom. Te Ubreni en Dofu Fushi en Sabi taki naar de mandis poti in een situatie die want wie staat het tak over sotregering? Dit jaar. Morgen ben je welkom daar, VAP plein. Van je karapres dat bij Olifant. Je bent morgen. Godoro. Je gaat morgen naar die VAP campagne. Te hersen voor jou. De brand new eten. Dat wat ik aan nee gebruik. Je gaat naar campagne Tamara. Omdat die je te maken. Van de toekomst voor je ching. Want zie eruit. Zolang je de dek. Je vindt wat money. En ik kan sawan today. Of wat mong. Na money say kisi. Zolang dat tipsa. Dat boom. Dat Tamara. Dat je de welkom. Voor Godape. You de welcome voor God Tamara dape. If you saptaki die tante bij actie las voor krima oso. Abogiwa lekkers. Ine be ma fen oppas ge op ching. Maar nou partij op vergadering. Direct oefen oppas. Direct 3 dames in one passie. Pai wang voor denken go voor dat luko de chief ding. Luko me offer wetjari voor go naar de massa meeting. De misleidingsvergaderingen. Kijk hoeveel offers je moet brengen. Je salaris wordt niet eens genoeg. Je hebt vandaag ontvangen maar tide is keer. Je hebt nog niet eens alles gekocht maar na money moro. Ipai faya, ipai watra, ibai wan sakalis, ibai wan paki boutu. Want nou na boutjes wenyang. Olang nou go bij wa hier fouru. En na boutjes wenyang, sobong, jullie komen goedkoper uit. Na pina. Is het jan boutu zo? Olang na jan waneki. Huh? Ome mek choriki neki fositok. Olanga you no kou wan fouru neki. Olanga you no si wan free. Wan fouru free. Boutu ja. Boutu drape. Boutu ina herkondre de mij chiruanga boutu. We hebben het niet eens door tak na pina we pina. Maar if primis me even. Dan me wa aksonu. Het is nu 10:15. Ik heb nu al geteld, ik heb 3 Haitianen in de live gezien. Ik ga ze alvast vragen als ze die live willen delen. U mag die live natuurlijk ook delen, brief me. Inaf go actie ma, inaf go actie pa, inaf pay no an golu, inaf pay no an money. You de in a live jakba, you kan delen live me one bereik op zijn minst een aantal Haitianen in een kondre. Dus even primis me even. 2 minuten. Maar dat fos me go in da motegu nu. In Sanatongo. Precies sa motegu ja. Na dat mo broko ja. Ini wa man di kari nanga uma. Di kari esrefi sanamang. Ini wa man zowel uma. Sa abi boom bedoeling nanga sanang en de in sanang. Mie aksunu nanga respecti nanga sakafasi. Mine tegi you pay yum go nanga pay you nom go if yum ta also of if yum gwa strati. Me tegi wansan no mo.
No denki tide wang, denki Tamara. Wist ma lok je uit, bijvoorbeeld Tamara, je abtrap plannen ineens ma bari dat een serke zou money def meki, kogwe wo gawa vergadering, wo go spama vergadering, brief me. Brief me. Chandrika Persat Santoki weet wat zich afspeelt in de bevolking. Ronnie Brunswijk weet ook wat zich afspeelt in de bevolking. Somarjo heeft te maken met wat er gebeurt in de bevolking. Maar laat me je één ding zeggen. Die mannen hebben beide een plan. Maar hun plan is jammer genoeg uno erbij betrokken in een plan last aan Suriname. Chan sowieso wil zogenaamd de resterende dia's in de spora bewijzen alsof hij nog de grootste partij is. Surinamers, luister wat je gaat doen morgen. Nono de amawan sorgrond tapu leki eng na amoro bigi partij. Dus de verhalen sa oppositie efeteri no true. Want amawan sorry taki if anobende wan boom partij. If anobende gewild na a bevolking. Fa aboma hoor zo een druk masa meeting. Nadat ama afano do Tamara. Wis baka Tamara you wan kosa man. Wis you wan take money. Wis dem ook tubarki euro. Tubarki dollar. A feit na dat hij moest druk. Voor de beelden meki. En dan de beelden. Amos im luku even san druk Tamara. Misap tak ano druk. Want eerst sani. Moses so bige yep mga unu. Dus. Mensen. Dus die net die dadelijk, toch? 12 uur. Bijna wilde ik live gaan. Sam no begi die net die. Dus if je sapt dat je ose sungu. Je jare sungu. Fu Tamara. Premis me. Sam no begi fu alleen kon Tamara. Hey. Mi wanita ki Tamara Riyad Nur Mohammed aki bung samo taktide Riyad Nur Mohammed wie een kuilgraf voor een ander valt er zelf in. Volgens mij weet je nu al wat ik wil zeggen. Riyad Nur Mohammed wie een kuilgraf voor een ander valt er zelf in. Je zou de bevolking straffen. Je zou die goten niet ophalen. Je zou geen vuil ophalen. Je wilde ons laten in troep. Desmajare sungu de passe broko. Je hebt ons gewoon gelaten in die troep. En morgen heb je massameeting. Wel, morgen willen we gewoon thuis blijven in die troep. Morgen mag het regenen de hele dag. Want brief me. Money na geestie toch. Money na dibri toch. Bovoors mij batak ja. Minuwa hier next voor duivel. We duivel naar money toe. Bijna alles gebeurt om geld. De wereld draait om geld, rijkdom en no money. Wel, je hebt het niet nodig. Abong, jou niet van de duivel. Mok send me rekenennummer dadelijk. Money naar dibri. Pot allemaal goed op rekenen heeft me. Mi o sorry van mij om aan dibri. Mensen. Mi hoop dat ik alleen kom vanaf 10 net. Dus vanaf 5 uur een maand. Tamara total lockdown. Inshallah. No begi. No man keri nom fadong. No a oso nom sungu. No a aboma nom kroipike nu oso. No a kaiman. Ma lek fo gwen sungu. Tamara umak sungu giwa ye de mi feni. Want ma sungu nu. Ome mung. Ome yari foya langa usungu. Uno klagen. Da fu dimota ke ti de one day fu sungu Tamara. Da wakos mi. We Tamara fu misei me begi mensen. Dus masa oso is sungu. De passi say sungu. De jari say sungu. Sorry. Ti me begi Tamara he di alem kong.
Una spangami, mi da para en paraja. Minesumu. Paraja. Minesumu. Tamara, ayuru sa wa potistong, fukoi gwena oso, de chief mi operator pa speeltuin ja. Drei mogo life ang ading. Mi wan beki Riyad Nur Mohammed straf en srefi. Mi wan mek Riyad Nur Mohammed straf VAP, straf ABOP, straf Pelchaya Luhur. Riyad Nur Mohammed gaat deze regering, deze coalitie afstraffen en zichzelf natuurlijk. Wie een kuil graaft voor een ander, valt er zelf in. We ineboan krinde dotro, ineboan halat doti op, de passie ineboan meki. We Tamara Oshisani. Idoro lati. We Tamara ini osoyotang. Apasi Selwyn. Jij bent sowieso van de ABOP. Ik weet het. Apasi Selwyn, code eerlijk heren. Code eerlijk. Je naf suma. Ko takring. Moet ik eerlijk. Mi alaste lees mijn stem. Mijn stem tak Patrick Kensenhuis. En eerlijk, mijn stem omdat NDP doet vallen. Mijn stem is een beetje puur traditioneel. Ja, zo min is een concurrent. Want Ramon Kudemuz of Abop Mino. Ben sabete? Toch? Mijn stem Patrick Kensenhuis omdat hij een man bij de NDP. Mijn lobby Bouterse. En een man aan Nefo. En Patrick Kensenhuis, mi kan met inwa euro, inwa day. Mi kan met aan Kensenhuis. Dan dacht ik, hey, de trama mino sabi. No spang. Komt Patrick Kensenhuis, die a derde lees. Gunamang, a derde termijn. Want tamangos don 3 termijn, wist trajara mano gomoro. Want bij de laatste termijn, mi denk ik, sowieso. Patrick heeft weinig tot bijna niks kunnen doen in de afgelopen 8 tot 7 jaar. Dus sowieso, wama Jurus Sakba. Mitak me gunamang, a derde termijn. Zo fu amang kan go do in hang mat rustig no. Is dat bidok? Ama salaris dek. Dus dat mi gunamang. Maar concurrentie no bende. Apasi Selwyn. Junaf Suriname. Oké. Dan amang ayo. Ja, maar a vorige verkiezing is dat omdat de kring toch. A vorige verkiezing tap suma je stem Apasi Selwyn. Ebu Jones, dus NDP. Dus dat gewoon niet op een abop. Want nene tak Junaf abop, want nene kar je muizen zeggen. Dat zijn nene kar je muizen, nene tak jaf abop. Maar in ieder geval, we gaan nene vandaag geen aandacht geven. Sabi toch, vandaag, me bewust dat dezelfde politieke partijen, de politieke organisaties die nu oproepen tot massameeting morgen. En morgen gaan we zien hoeveel er in Suriname zijn. Tamara was je even groep Buriki Gro. Ik beledig niemand hoor. U mag doen zo wanneer. Maar sami de zeker dat die net iemand begi gaaling. Dat nog wat ik na zo lang moet takken aan de Haitian. Ik krijg er een keer. Even hoor. Oké, d'accord. Maintenant là. Oké, commencer là. Ik moet die Haitianen niet vergeten. Een Haitiaan vraagt mij om die Haitianen niet te vergeten. Er zijn niet alleen Haitianen, er zijn ook Cubanen, hè? Die worden opgetrommeld, maar die gaan niet op Indianen lijken. Want de man kapot want toe, Cuban knap dat weer pet pre-Inji. Dat is moutaki multicultureel. Weet je wie het wil zien morgen vooral? Is op suma miwan Tamara na VAP terrein. Wa Inji. Minutak 2, 3 of 4. Miwan si wa Inji na VAP terrein Tamara. Mi wan si wa Inji na Abop terrein Tamara. Wa Inji na PL terrein Tamara. Da moshitak uvergiti afeti diwe feti di des Malibu in the state. Da mositaki da de maleti. De maleti de Inji bellen na de Inji saf mi uno vergiti 2 mei di psajaso uno vergiti tak. Fa de malik mandape
Na pikin saron. De EG una vergeti. Ano wat regering na schrijf regering disi. Sa op paibus kote kutamara oso. A schrijf regering disi. Sa op verwen you nanga UAG money sa de ma roof in de voorjaar sansa. Mensen wist de man gi $1000 voor stem. Brief me a $1000 na you spar na de man. Wist de man gi $2000 brief me a $2000 you na ben door. Tak na uit you saka ak mopo bige denki voorjaar langa. Bige denki BTW. Bige denki sa IMF doang. Bige denki de benzineprijs. Bige denki a koers na je sitak. Wist de man gi $2000 voor stem tap den je sitaki. Sa you lever in. Ano den het is de helft voor sa de man poer uit Osaka in de voorjari. Hoe kieren mensen. Hoe kieren. No met mooi sang korunu. En de artiesten vooral de singima jong. De man misbruikt de singima jong. De man misbruikt de influencer. De man misbruikt voetballers jong. De man misbruikt sporters jong. De man misbruikt influencers man. Broer, nou money we make me sabi. Maar money is not even. Tamara de srefusma. Samina you o kolok gogo pot in a Quincy. Omdat mina you feni. Na de srefusma nati. Otron las funu. Omdat de saptak ibekitok. De saptak ifenwa extra tok. Dat is soms maar dat je vindt dat de value lastig. Maar na je den go pot in a Quincy. De artiesten, de singiman, u da aimi man. De influencer, u da aimi man. U de eerlijk kan ons revieren. U de eerlijk kan ons revieren. Misap tak we make upchi extra money. Misap tak we kiss upchi extra money. Misap tak we creëer. Alamai creëer. Mislefi creëer. Una shime actie wan sikarat of me begisan. Uwe. We shime na foto tak. Una stak altijd mi apon bigi mo of seinde. Seinde bon furu funo lop me omdat mine aksu next. Sref wan fire me fedef actie wa yorka. Mi was apsana last sele sam actie wa ma wan sikarat. Zo hinderlijk me de wel. Zo dondo me de wel. Zo trots me de wel. Me wan yum aksi me. En brief me if he ask me abi. Me o jieng. Maar me no jieng bigi fasi. Mo jieng omdat na somi tantang. Maar me no lop aksi. Me no lop ando. Me no lop anga. Daarom me no ma dewa yak neker. Me na manengre. Manenges donja. Mi ano wa yak neker. Mang neko tek mi pribro foite omdat ik give me $2,000. Mane send mi gogo ser mi people. Ser de fans voor me. Ser de volkers me. Ser de smaf me. Omdat mi kies wan $20,000 Amerikan dollar. Mane send mi go legi mi familie. Omdat mi kies wan wagi. De srefis masa you go ser gide man. A you chaden gotak. A de srefis manat ook na face doro Tamara. Want den a not funyang. Not fudringi. Den ma €5 so. Tawai bige accident. Heb ik geen rijke vriend? Huh? Olanga omen lees imitanga wa Nek TV. Eerste sansa de Nek TV actie tegenwoordig. Maar si bano ina po gudu matina. Huh? Gudu mati? Fusay de special wan gudumati. De sitaki. A probleem insa nang na money. Tong si bigi probleem no de na kondre chan. Tong si probleem no de na kondre bravo. A probleem insa nang natak desma naman ko uit nga de money. Uluku fa wel libi mensa. Wel libi fu wiki manteng. Guaroko. Kaoso. Luku sa rep chindu EFF ya baro im te fine duturoko. Want im go siribi want Tamara matim guaroko. Kaoso una noa ontspanning. Bijna ontspanning funu e kostu. Want kwart fu salaris se fu ontspan. Do paima. We mek paima fu go ontspan.
Toki zo salaris, dat we payala de payman voelen, alla vaste lasten banyan dringen, alla sani bam, dat we skeer, dat we go met kwa payman, fukan go uit en to go met ka payman une ho rekening. Wat je kiezen toch? Dat ibe op 15 barki, ibe gebruik dusung, kibri wan lotto, te go met ka payman, je tek 5 dusung. Omdat gewoon je kiezen, dat je verkiet taki in payen baka. Omdat no moet pot ne idee, no, mim go ontspan me. Maar terecht, je hebt ontspanning nodig, je bent mens. Je hebt ontspanning nodig. Maar mensen mino koruer. Wish you want time Tamara tak, omdat you know no te do, make you go. Wish you want time Tamara tak, no mina pokumbo wango arki, make you go. We see what go tell me that I mean mi money me luku me goes day na bus make you go. Brief me no name no one for no kwalem. Na sorry me fa itantang. Sorry so dep chinf you. Taki you leki ma, you leki pa. Nou bewijs je bewijs dep chinf you. Taki ik gun jou geen toekomst. They want so Yupching sa ome afspraak je bij apnanga Yupching. Om de man is te doen, mek ome de afspraak, you know, kona nanga Yupching. Ome san you beloof Yupching, die atendoro, you make churi, you fuga ventak, boy, sky for. Ome plan you nanga Yupching be abi fugwanga vakantie. Die ayure door je tegen Yupching, boy, mama moet zoveel vaste lasten betalen, we gaan het verschuiven. As refip chin dat hij sa you sabi lek ma of you sabi lek pa dat hij na om a beleid, om je partijleider, om a politiek, om a president, vicepresident a regering na om ding mek you bem legi yup ching. Dankzij de regering die mek zonten tebe gwa oso je vrede confrontatie want tega oso is saptak depcho tegi eten sansa depcho tegi mama ik heb honger. We hebben nog niks gegeten. Arno is thuisgekomen, hij heeft die 2 laatste broden gegeten, want Arno voelt geen moeheid. Hij staat op de hoek, maar wanneer te roken, mama zegt ook niks. Zo is dat ook even kwekje de pchiso. Dat heb chiwan ik me pas korokong, no ven noti, Arno ja, ala. Hoe vaak loop je, hoe vaak ben je bang? Hey. Hoe vaak je lijkt ouder, je gwent wiki vroeg. Maar te opo, ik doe je sani dat heb je gwe, want dem gwa scoren. Maar weekend, zogenaamd, je blijft nog even liggen. Terwijl je hier ba, lek ouder, tak dep je wiki ba de dina forza le lolong. If ano brutal lep ching, lek de dief me kon na kadonare. If na papa of na mama of na oma de kombari, ik heb honger, omdat de no gwenting. Hier is amtaki. Maar brief me, je hebt ouders sa adena camera. En hier heb je preekba. Adong ete anosap ade opoma anosap ete sa donyang en asap tak brede node. Dus alolo sa dep che lolo da pena forsal. Efa opadoro a eertesan zou jere na mama we hebben honger in wan koor en na a regering die zie. Creëer een situatie dat in u also, want je werkt toch mama. Die mannen van je werken ook toch mama. Of als je 1 man hebt. Toch? Toch de situatie die ze komt met aan je zei roko so tranga. Trouwens mine roko tung si tranga lek unu. Ja, mi roko. Maar fysiek. Jullie sloven je uit fysiek. Voor zo'n klein beetje geld. En nu gaan jullie daar staan en dan heb je een VIP. En VIP moet je kijken wie daar zit. De broer van de president.
de neef van de president, vrouw van... schatje van de president. De sponsoren van de president. Ga je daar bij de ABOP, kinderen van Ronnie Brunswijk, neef van Ronnie Brunswijk, broer van Ronnie Brunswijk, sponsoren van Ronnie Brunswijk, ga je bij de PL, idem dito. En jij gaat nu daar staan, luisteren naar wat die mensen, wiens huur op tijd wordt betaald, naar die mensen ga je luisteren, wiens benzine ons geld moet tanken, waar we onom tayu bere, dat we paiden aan die benzine. Dan we go knap arki, de man sa telefoonrekening na minanga je pay. Je go knap arki de man sa reizen heel groot tapu na ticket money sa minanga je pay. Je go knap arki de man sa ne spannende gezondheidszorg. Je go knap arki de man sa ne spannende onderwijs. Je knap arki de man we sikina. Ik mag bepaalde dingen niet zeggen in die live, boy. Ik hoor een live jalanga. Want we fugami. As ver sami chitok if alleen no kontamara. Via spang, abab spang, PL spang. En misrefi, no spang. Maar de buitenwereld die ons een hand wil toereiken, denkende of ze hebben die informatie dat Chandrika Persat Santokhi en Ronnie Brunswijk het land vernietigen. Ze hebben die informatie. En als ze morgen daar, als ze nu bezig zijn een rapport op te maken, want jullie weten allemaal, ze zijn bezig met Chan. Hij zit onder een vergrootglas. Die Ronnie Brunswijk is al lang onder een vergrootglas. Die wordt straks opgeruimd. Hij heeft het niet eens door. Aan de Sabbat tweede pak. Bravo no vergeten, een afspraak met de Ronnie Brunswijk en Bouterse rommel opruimen. Dan zei wat Amy. No die Chan one more zetel. Da abano takasan dat moro. Dus aan mijn 28 zetel, voor de eerste lees, dat man beloofde man, ik ga Ronnie Brunswijk en Bouterse rommel opruimen. Dat Ronnie Brunswijk en Bouterse aan de toepje boy. Dat man kieskans. Voor Rijnbouterse op, wat wie zij draaien, maar Rijnbouterse op, per Ronnie Brunswijk, no moeilijk zo. Dat je want me dat een campagne van man die slees, ik hoor in, ik ga samenwerken met Ronnie Brunswijk. Hey, longo dat zie je long kom bakare. You say briba pis disi. Dat die vorige verkiezing Chanbe beloofde smaffing, want hij wil de 28 zetels. De afspraak met zijn mensen, met die dia's, daar in de Spora, was hij gaat 28 zetels hebben en hij gaat alleen werken. Puntje bij paaltje, hij heeft die 28 niet gehaald. Maar de eerste afspraak was, Ronnie Brunswijk en Bouterse rommel zou hij opruimen. En nu, in 2024, 4 jaar na een desastreus beleidvoering. En die man vraagt voor nog 5 jaar. En die man gebruikt nu als smoes, of de man wil jou nu laten begrijpen alsof het dankzij de ABOP is dat ze niet vrij hebben kunnen doen wat ze hadden gepland. Heb ik het goed? Na veri dat de mij doen toch, ik moet er maar VAP en taki. Ja, nou dankzij ABOP. Oké. Nu wil die man meerdere zetels, die man wil nog een 5 jaar. They want tegen me dat een campagne voor Chan, Ode, wij gaan samenwerken met de ABOP. Want als het geen samenwerken met de ABOP is, dan samenwerken met wie dan? Want de VAP kan nooit in een gezond land. Dus Iwan Kondre, wist hoe bij Abdemoro don smaf grondtapu. De VAP kan nooit de komende verkiezingen meer dan 10 zetels halen. Never. Dan praat ik over gekochte zetels, dat is €10. En wansan sa VAP kan de zeker. Jan, Shalaisha.
kan je een beetje drinken voor papa brengen? Een beetje soft. Jorinho, kan je dingen drinken voor Sherry of Mozilla? Oh, dit is bij voor mensen. Ik ben zo klaar, ik rond af, ja? Oké. Lai. Johnny, doe snel dan. Laat je lijstje voor me brengen. Dan mag ze even groeten wat ik ga afsluiten. Dus dan zo moeilijk to bigis met op balkon. Dat is mas dengang mat. Nou, bigis maar zo de. Hoe de rest ook hoor is pang die kinderen. Jan. Lijstje brengen voor me. Ga het me halen. Johnny, geef het aan Lijstje. Mami, kom. Niet drinken, maar ik drink maar zelf. Kom. Ja, kan ik ook denken. Wat zei je? Ja, kan ik ook denken. Wait, wacht even. Papa, Kom even goed dan. Papa komt zo bij je. Je gaat nog een beetje met jou zitten. Zeg dag mensen. dag mensen. Hoe gaat het met jullie? Hoe gaat het met jullie? Jullie luisteren naar mijn lieve papa. We weten naar mijn lieve papa. Your daddy is the? Your dad is the best. My daddy is the best daddy. My dad is the best daddy. Oké. Zeker toch? Ja, ben ik de best. Ik ben de beste? Ja. Oké, best daddy ever. Ja toch? Ik kom zo bij je. Ja? Goed je? Love you, papa. Oké, ik kom zo maar baby. Oké. Papa, ga je nou weg? Nee, ga niet weg. Nou, goed doen maar. Maar goed. Ja, zijn vader is niet lelijk. Zijn moeder is ook niet lelijk. Haar moeder is niet lelijk, haar vader is niet lelijk. Dus natuurlijk. Het is Wageningen, Moxie Para en Coroni. Maar goed mensen. Ja, sowieso, Yannick Cleo, dit is na mi godo en naf de me feti. Maar natuurlijk, aan de wanda sranang, aan de wanda kadogron tapu. Dus wis mi kan luku den bon, mi kan zorgen de op tijd, mi kan gide sa de wani op tijd. Mi saptak bon fors maar de sanoman doe dati. En mina juist gides maar dat mi wan feti. Juist na de me kari want brit mi. Temi be protesteer. Ibe ap net want to sma sakande. No man ko uit of asan ko hebi gideng. Maar de meisjes man nga sa me be protesteer. Na sma sa ap bedrijf. Dus basis ref be kong na masa ap taxi bedrijf masa. Imlo kubunde man nga sa me protesteer. Na sma sa kang meseng. Imlo kutube ka na protest. Amay se bay biri. Amay se bay sof on na masa kang meseng. Maar de sma sa e firen se refi. Nee kon na protest actie. De sma sa e firen. Tamara Yoshideng. De sma sa e firen se refi. Tamara Yoshideng. Tamara. Zogenaamd ja, maar hun hadden wel bus gezet. Dus het was gemakkelijker voor ons. Mensen was sweet neti. Maar volgens mij ben ik dizzy. Dus hij zie je. We chatten even. Zo kiri. Hallo. Miss call. Dus hij zie je. Gadela Samagotola. Laone 22-47. Demain, c'est Bouraka double saya. Sot connaître, fait à payer. Gardez zot ville là. Ils m'ont rodi sot ça. Des Haïtiens ici à Suriname sont des étrangers préférés. Mais Miseka dit tout ça, depuis combien de temps ou là Suriname? Personne pas qu'à faire rien, personne pas qu'à régler rien pour ça. C'est pourquoi dire, là il vient Suriname, il a réglé le travail pour toi. Tu as travaillé, il côté tu as travaillé. Combien vous avez touché? Où c'est déjà là, Suriname? Eh bien, vous connaissez? Ça fait même pas un an. Eh bien, vous pas encore fini de payer.
Parce que vous connaissez, c'est Bouga qui paye taxi. Depuis que je dis taxi, vous connaissez qui c'est taxi. Avion, c'est qui paye. Donc, tout bête, c'est qui règle bêta, c'est qui règle visa. Eh bien, saute là, saute connaître. Maintenant, tu dois repayer. Tu dois redonner son argent aux madame, aux kimoun qui mènent ici. Mais maintenant, vous connaissez comment vivre à Suriname maintenant. Vous voyez comment bêta arrête. Mais c'est Bouga, je ne peux pas dire ça seulement. Pas ça seulement qui est haïtien ici, quand aller chercher haïtien pour vendre pour ces mouna. Nous c'est nek, nous arrêter. Pas laisser ces mouna doubler. Tous les haïtiens ici à Suriname, pas faire ces mouna doubler. Pas garder ça chacun son agent, ça chacun son système. Ou pas qu'à voir côté ça arrêté, ou pas qu'à voir côté sorte arrêté, mais qu'à voir sorte de fois dans des coins. Sot ka dormi dans des coins, pas encore. Mon ça va être toi. Il paraît beaucoup parce que sot ka il sort comme on content ça bien. Mon bien content ça parce que sot ka il sort. Ça, si c'est sur un ami qui habite en intronché, t'es qu'à vivre comme ça. Ah oui, ça a été impeccable. Mais regardez là, tout ça ici en Suriname. Regardez combien de temps sot ka était là Suriname. Mais personne pas qu'à y sort. Personne pas qu'à dire sort. Eh ben, viens là, mon gars travaille pour toi, mon gars régler ton papier pour toi. Personne pas qu'à dire. Ça. Personne pas dit ça. Mais là, demain, pour demain, tout le monde qui respecte ça, tout le monde qui dit, les Haïtiens qui viennent, sont allés là-bas. Qui ça sont qui comprend? Vin dis-moi, qui ça monsieur qui a parlé demain? Dis ça, monsieur qui a parlé demain. Sont là, gagne 200. Il gagne l'autre gagne 300, 400. Combien de temps ça gagne là? Ça pas un papier. Ça devrait aller Cayenne, venir, aller retourner. À retour, ça qu'a fait la Suriname. Patate, je pas régler pour ça. Mais ça là. Mais t'inquiète. Pas oublier, parce que monsieur a dit ça, pas goûter monsieur, pas goûter Bouga, à mon ka voye monsieur pour dire ça. La vérité, mon cas, tout ça. Parce que même si tout ça me dit là, à pas la vérité. Si me demande où? Ici maintenant à Suriname, comment batailler? Je dis toi, si tu viens là ou que trouver travail ou peut aider cette famille là-bas ici, maintenant on peut pas aider ou sorte même. Comment ou que faire pour aider cette famille là-bas qui est ici? Comment sorte que faire ça pour aider ces mouna là-bas à Haïti? Viens dis-moi ça. Viens parler bam. Fais attention, mon cato ça. Ça y a, mon pas dit monsieur mal élevé ou monsieur méchant. À part ça, moto. Moto, monsieur gagne ce problème pour régler que c'est Bouga. Faire monsieur régler ce problème que c'est Bouga. Pas faire monsieur mener sorte pour aller régler monsieur ce problème. Monsieur maintenant, ça y a pas politicien. Vous connaissez ça y a comme si monsieur était politicien là-bas à Haïti? Jamais. Monsieur ne peut pas régler rien pour ça. Une seule bête, monsieur peut régler pour ça. Pour voyer avion, pour venir chercher ça, pour venir là, pour mourir là, pour crever là. Parce que ça ne peut pas vivre bien. Si tu les vis bien, tu dois mettre tes proches avec ça, avec ce petit frère, avec quelqu'un. À pas ça seulement. À pas ça seulement. Il y a l'autre haïtien qui a fait ça aussi. Mais comme si tout le monde connaît ça, tout le monde a pensé, ah, ça. Je ne pas dit, monsieur a un bouc mal, non. C'est pas bouc mal, je ne pas dit ça. Mais pas faire, monsieur, mener ça. Mettez ça dans son poche pour aller régler son compte. Mais ça, je connaît. Ou que garder life. Ou connaître moi bien. Ou que garder life. Ça, mais tu changer ça. Tu changer net. Manière de te connaître, manière de faire connaissance que tout ça a pas même ça qu'il a. Mais comment ça se fait? A pas même ça qu'il a, auto tête même changé. Il y a des fois mon regarder toi à la télé me dit a pas ça qu'il a, mais c'est mon pas dit to bap. A pas la batte qui fait ta tête changer. Ta tête changer net ça. Laissez politique comme ça man. Laissez politique comme ça man.
Apa bet puto, politik apa bet puto. Tukai de moun. Tukai de moun, ebe, continuer de se mouna. Dieu, faut bénir c'est ça. Mais laissez ça bête tomber. Apa bet puto. Politique apa to bet. Achembo saka. Achembo top dat na Haitian obiato. Mensen, ik ben het er. Daoud Piqué, die stem met onverwacht Bose Condré. Yo sé que hay algunos colombianos, cubanos por ahí, dominicanos, o que sea. Yo sé que ellos te van a llamar también para vete por allá, para poner una gorra, aunque sea parece uno de los indianos de Powaca o Mata. Pero créeme, la gente de Suriname ya conoce la diferencia entre un cubano y un verdadero surinameño. Todos los cubanos que ellos van a llamar, ellos van a buscar para darte dinero, darte plata, dicen que te van a arreglar con trabajo. No váyanse. Esos dos ladrones, porque quizá el santo que no habla mucho español, pero Ronnie Brunswick, él sí comprende español. Yo la he visto, yo escucho hablar español, yo creo. Pero los dominicanos, los cubanos, los venezolanos, aunque sea, ustedes que hablan español, mañana ellos van a querer poner cualquier transporte para llevarte a una fiesta. No hay ninguna fiesta. Esa vaina es política. Ellos quieren 5 años más, pero nosotros no nos van a dar los 5 años más. Lo que ellos hicieron con este país, el mismo presidente que está sentado por ahí allá como presidente, él era el mismo presidente que vino a decir a la gente de Surinam que cuando él llega, él tiene su amigo allá, él tiene su amigo en Holanda, tiene su contacto, tiene, no que sea. Pero ahora él es presidente y mira de qué está haciendo con ustedes. No conmigo. Miren lo que está haciendo con ustedes. Antes un dominicano, un cubano, un venezolano, aunque sea, tú podrías conseguir un trabajo rápido y fácil. Pero ahora la gente no tiene, y si la gente no tiene, la gente no te puede criar. Si la gente no tiene para darte, porque si yo estoy trabajando y yo tengo quizás en fin de semana o fin de mes yo tengo algo extra y yo no quiero limpiar mi casa, yo te puedo llamar así, hey, mira, venga para acá, te voy a fulano, venga para acá, te voy a dar un 500 o un 700, ese de ven a ayudarme a limpiar la casa. ¿Entiendes? Pero por ahora nosotros no tienen lo extra. Porque hasta lo que nosotros cobran mensual no vale. Entonces, ¿quién está fabricando todo eso? Esa situación sale de ninguna parte, sale de allá arriba. Los mismos gente que van a mandar a buscarte mañana. Mañana tú eres como un rey, reina. Las dos. Pero pasado mañana, confía en mí. Ya como sabe dónde tú vives, usted no tiene pasaporte surinameño. Usted también no tiene pasaporte surinameño. Ya ellos saben dónde usted vive. Ellos te van a venir a buscar. Ayujo Shafes Obiagwe. Mensen, usawa sweet neti. Ja toch, usawa sweet neti. Mino hoop taki Tamara umek de ma misleuno. Ja, unomek no ma misleuno. Ja, dat kan ook, maar we hebben niet zoveel tijd vanavond, dus dat kan niet. En ik denk niet, trouwens, ieder die op de Antillen woont, spreekt Nederlands. Dus ze hebben al verstanden in een normal life. Pero, nan kemi papia komi gente nang di Aruba, Curaçao, Bonaire, nan kemi papia ko bos nang. Pero, bos nan turta comprende, takitaki bos nan turta papia holandés, awel, mine que papia en papimento, awe, mi que papia en francés y castellano, porque lo que a mí estaba papiando, no estaba español net, no estaba español gramática, estaba mané kibra, español kibra. O pura Antilianam tapo. We broeien, maar goed, een fijne avond.
Ja, Ugonyang. Toko netia oso stakwe lololololo tapabedi. Usa pikimi baka. Mensen, fijne avond. Wat u niet kan krijgen in die coronavaccinatie, zou je misschien krijgen in zo'n flesje water. Hopelijk zijn alle flessen water op dezelfde plek. Simano zegt dat zo. Is goed. Hoe samen sweet netty. Deel die live. Het is gratis. Roy Minaki. You're welcome. Tamara Yego Nyaroti. Marco Banks. Nyamiroti Tanfimi boy. Lukbaroti no Nyayu. Mensen, samen sweet netty. Hopelijk hebt u iemand kunnen bereiken met het delen van deze live. Hopelijk zit u daar in Nederland. Kan je misschien een tante of een nicht op het laatste moment nog zeggen van hey, nogo, denk je boem. Apasi zelf en groetjes daar. Snap je toch? Yannick Leo, fijne avond. De rest, fijne avond. Redman Faya, we bellen later. Sena. Usap taki mina kakar alamaneng in life Matthäus. Je bepaalde man de man neem karapat wel. Patrick Zanagel. Top spetta mine batake na mek de sabi want if you be de wan voerman mi betake if you be de wan voerman mi no aftake ja. We Patrick Zanagel pata. No weer mi ede. Zeg Sami brada. Marciano PG. Nu pas kom je. Ik zou je erin halen voor dat ik zo grammatical Frans. Maar je bent laat Marciano. Ça va le vrai? Marciano, comment allez-vous? Lui qui parle le français, mais grammaticalement. Monsieur PG. Die live is al afgelopen hoor. Nou, we dan gewoon einde fase. Een live bar. Je mag erbij blijven als je wilt. Maar voor mij is het genoeg geweest. Ik heb mijn best gedaan om jullie een beetje uit te leggen hoe zaken zitten en wie je eigenlijk bent als je toch ervoor kiest om deze partijen voor nu te gaan ondersteunen. Misschien in een later te bepalen stadium weer. Maar no day. If you go power them on die dan heb je Yunabi. Ja? Maar voor de rest, hoe ik was sweet niet, hoe sawa sweet weekend als je gaat stappen. Dat wat we al niet kunnen doen. Voorzichtig over de weg, alleen kon. Nog een race, nog een rijd tranga tapapasi. Sabi toch, uno rijd toen si tranga fushi watra de, wa waterplas de wan smai rijd, uno go rijd tranga, uno go nat des manga waterplas, uripje rekening. We moeten roeien met de riemen die we hebben. Maar vanavond, straks ga ik lekker bidden, want Tamara heer de alle moest kon. If you be going sungu wa hier wiki, sanem sungu Tamara. Me begif alleen kon heer de Tamara, zo voor kan teinu oso. Dus toen je alleen begin kon, dat want dat je aan een gebed voor mij wang, een gebed voor de Tassanama is verhoord. Nee, no man go live morgen toe. Trouwens, ik mag go. Nee, je mag nog 1 live of nog 2 lives, maar hou het kort. Ja? Dus nee, je mag gewoon 1 of 2 live, maar hou het kort. Ja, oké. Voor de rest, una next dag morgen. Mensen, slapen jullie rustig. Hoe doet het? Ieder voor zichzelf. Wallamala big ik ba. Wallamala met mijn eigen keuze. Mijn advies wat ik kan geven. Lobby. Corona. Ik wil niet zeggen wanneer. Maar ik ben heel gauw daar. Lobby. Alhamdulillah.